beginnen met dit boek dat hier op tafel ligt, ZKH. En dat zijn het de dagboeken die hiervoor liggen van Gerry van Maasdijk, secretaris van koningin Juliana. Had u enig idee wat uw vader deed in dat hele gezelschap? Nee. Op 6, 7-jarige leeftijd helemaal niet. Papa werkte daar en dat was het? Ja. Papa was zonder twijfel een zeer intelligente persoon. Een zeer discrete persoon. En zoals u nou langzamerhand ook kan lezen, een ongelofelijke loyal person tegenover het Huis van Oranje. Maar waarom moest hij dan het veld ruimen? Ten eerste twee keer heeft hij het veld moeten ruimen. Eén keer in 1950, toen hij op de hoogte werd gesteld wat er in Indonesië aan de gang was. Toen is hij dus, zoals ook het boek zegt, naar meneer Fok gelopen, een grote vriend van hem. En die is dus naar Therese gelopen. Bernhard kreeg dan natuurlijk meteen de wind van. We hoorden dus alles. En ik zeg, oké, hij was in dienst bij Bernhard. En die zegt, nou, ik kan niet iemand hebben die tegen me gaat. Nee, niet zo Of juist, of niet. Absoluut niet. Nee. Er was altijd een zekere rivaliteit, omdat mijn vader uitschoot Bernhard. En die is toen president... Hij kon beter schieten dan Bernhard. Oh ja, en die is... Dan moet je van goede huis komen, letterlijk en figuurlijk. Ja, mijn vader was een crackshot, hoor. Maar vindt u het discreet als uw vader, want dat heeft hij gedaan, aan de moeder van prins Bernhard en aan Juliana vertelt over zijn buitenechtelijke relaties? Waar het mijn vader om ging, is dat deze stappen die Bernhard genomen had in het privé bleven en niet naar buiten kwamen. Want... Nou ja, ze gingen van uw vader richting Juliana en van uw vader richting de moeder van prins Bernhard. Nee, kijk, wat mijn vader met de moeder van prins Bernhard gedaan heeft, is er naartoe gerezen om te zeggen, wees voorzichtig, hij gaat te ver. En kan je zoon niet heel serieus vertellen dat genoeg is genoeg. Now, did I or did I not do vaginal juices? Yes, sir. So, the man starts by entering or mounting his good lady wife in the standard way. The penis is now, as you will observe, more or less fully erect. Is dit ongeveer de manier, mevrouw Bussemaker, waarop je het jonge publiek zou kunnen bereiken, denk je? Nou, misschien wel. Ik ken deze aflevering niet, maar ik denk dat het wel goed is als het met wat speelsheid en wat humor gepaard want welke groep moet er eigenlijk bereikt worden? Nou, ik vind dat met name de groep jongens. Er is ook een houding bij veel jongens dat ze meisjes eigenlijk verantwoordelijk maken. Dat meisjes nee moeten zeggen, dat meisjes aan moeten geven of ze voorbehoedsmiddelen gebruiken. En dat zou net zo goed bij jongens moeten liggen. Mildred, jij kent de jonge groep die nu wordt aangesproken door de staatssecretaris. Nou, ik denk dat dat wel goed is om duidelijk te maken. De documentaire reeks die ik heb gemaakt gaat voornamelijk over jongeren die zich identificeren met de straatcultuur. Dus dat zijn denk ik wel andere slag jongeren waar u het misschien op dit moment over heeft. Je gooit wat of wat dan ook, je trekt een kaartje en dan moet je antwoord geven op vragen als... Die kinderen hoeven daar natuurlijk geen bril voor op te zetten, maar de meeste jongens praten met hun ouders over relaties en verliefd zijn. Waar of niet waar? Geef ze antwoord. Waar? Wat is een natte droom? Nou, dan begin je al te lachen, zie je? Dus zelfs volwassenen durven maar er weet je, waar het over gaat, Ja? waar dit voor bedoeld is gewoon om het gesprek met de jongens op gang te krijgen. Alsof het gangbang gebeuren, dat je dus van die meisjes krijgt die ineens ergens op een kamer belanden met 4, 5, 6 jongens of zo. Ik bedoel, van in de eerste instantie, dan waren ze stoer en dan gingen ze maar mee. En dan was dat misschien hun bedoeling niet. Maar eindstand, zijn ze daar. En als die jongens dan dachten dat ze daar waren voor dat, dan gebeurt dat ook eindstand. En de keer daarna misschien wel niet mee eens zijn en zeggen van ja, je bent verkracht of zo, maar je ging wel zelf mee. Ik denk dat je het eigenlijk ook het probleem misschien ook wel breder moet trekken. Want ik denk dat er meer aan de hand is met de jeugd. En seksualiteit is daar een onderdeel van. Maar het gaat namelijk ook gewoon over respect. Het hebben van respect voor elkaar. Waar is Zwitserland toch bang voor? Waar ze bang voor zijn is extremisme. En ze zeggen, minaretten staat voor ons voor extremisme. We vinden het prima als je islamitisch bent, als je moslim bent. Maar we zijn tegen... ze hebben het dan over dwangsheiraten, dus gedwongen huwelijken, vrouwenbesnijdenis. En wat ook heeft meegespeeld, is dat 14 dagen voor het referendum een feministe zich in de openbare discussie heeft gemengd en heeft gezegd...
dames, hier moet u ook voor stemmen tegen dit minarettenverbod. Want het gaat om de onderdrukking van de vrouw. Jij werkt in Zwitserland voor de NOS onder meer als correspondent. Hoe is het om in dat land te wonen nu je dit hebt meegemaakt gisteren? Ik vind het wel een enorm verschil. Ik ben zelf geen Zwitserse. Als ik het wel zou zijn, zou ik het heel erg vinden om in een land te wonen waarin de grondwet staat: de bouw van minaretten is verboden. Dat is iets waarvan ik denk, het is geen persoonlijke mening van mij, maar het wordt door de regering ook gezegd, dat het eigenlijk iets is wat niet in een grondwet thuis hoort. Want het is in feite, gaat het tegen de vrijheid van religie in. Iedereen dacht, het kan niet waar zijn dat er gezegd wordt van de bouw van minaretten is verboden, daar gaat zo'n volk niet ja tegen. Maar verbaast die uitslag u dan? Ja, buitengewoon. Maar Ja, iedereen...